Some funny things about me. Ik hou van flamingo's. Ik ben dol op glitter en roze. Glitterbril, roze nagels, roze. Ik hou van dit soort printjes. Ik heb een hele kleurrijke garderobe. Ik hou van sexiness. Ik vind mezelf sexy. Dat straal ik uit en dat wil ik jou ook teachen. Ik geloof namelijk dat je spiritueel en sexy leven tegelijk kan leiden. Dat het niet of-of is, maar dat het en-en kan. Ik geloof dus inderdaad in mogelijkheden, zoeken, oplossingen, uitdagingen. Ik hou helemaal niet van denken in problemen. Zul je mij ook nooit horen zeggen, we hebben altijd een uitdaging en geen probleem. Ik ben dol op het buitenleven. Zeker, dat wist ik altijd al, maar ik voel het hier nu ik op Curaçao ben nog zoveel meer. Elke dag de zon, de wind, aan zee kunnen zijn, met je voeten in het water kunnen zijn, het horen van die golven. Wauw, het zien van de maan en de sterren elke nacht. Heerlijk. Dat maakt mij echt een veel beter mens. En ja, soms loopt het zweet over je rug, maar dat neem je voor lief. Ik ben dol op chocola, salsa dansen. Ik stel heel veel vragen, zowel in mijn werk als privé. Vroeger werd ik ook altijd, werd met enige regelmaat tegen mij gezegd, laten we daarop houden dat ik een lastig kind was, dat ik te veel vragen stelde. Ja, dat is nooit weggegaan, dat is altijd gebleven. Ik ben nieuwsgierig. Ik geloof echt vanuit mijn kern dat liefde het antwoord is op alles. En dat iedereen vanuit liefde geboren wordt. En dat iedereen dus ook een kern van liefde in zich heeft. Ja, dat geloof ik echt. Bij sommige mensen is het ver zoeken, maar ik geloof het echt. Ja, wat ga je dan over jezelf zeggen? Ik hou inderdaad enorm van mijn babyplantjes. Ik ben hier een beetje aan het tuinieren geslagen. Ik heb een hekel aan vieze handen krijgen. Dus dat is een hele bijzondere combinatie als je plantjes in de grond wil zetten, maar geen vieze handen wil krijgen. Ik heb ook een schurft aan handschoenen. Want ik wil dingen voelen met mijn vingers. Dus ik voel altijd alles. Als ik inderdaad door een winkel loop met kleding en zo. Ik voel altijd stofjes. En als een stofje me al niet bevalt, dan wil ik het al niet meer. Dat, voor mij heeft dat ook een stukje te maken met mijn supergevoeligheid. Maar dat is ook wel een dingetje van mij. Waar je me s'nachts wakker mag maken. Hele goede seks. Maar dat is maar voor heel weinig mensen weggelegd die dat, die privilege hebben. En als je daar dus niet in valt, dan ripa pompoena. En dat is een pannenkoekje die hier op het eiland wordt gemaakt. Maar dan met pompoendeeg. En dat is echt goddelijk lekker. Het liefst heb ik dus eigenlijk de combinatie. Dat iemand me voor goede seks wakker maakt met die ripa di pompoena erbij. Maar goed, alleen die pannenkoekjes neem ik ook voor lief. Anders moet je me gewoon laten slapen. 'S Ochtends voor 10 uur moet je mij ook niet bellen. Niet doen. Als ik al app is het prima. Maar laat me voor 10 uur mijn rust. Laat mij lekker wakker worden. Ik ben geen ochtendmens. Daarna, I'm yours. Maar daarvoor, nee. I need the space. Ik zeg altijd over mezelf, de grote roze unicorn. Ik geloof inderdaad in de magic van het leven, dat we die zelf creëren. En dat is alleen available for those who believe in it. So, are you ready to believe in it? Ik wel. Ik heb een magisch leven. Ik leef elke dag een magisch leven. Dat wil niet zeggen dat het bij mij altijd alleen maar over rozen gaat. Maar ik ben wel heel dankbaar voor alles wat ik mee mag maken. En ik zie echt het mooie in elke dag. En ik ben heel vrolijk. Heel zo blij als een klein kind van hele kleine dingen. Eerlijk en direct. Ik kan heel streng en duister zijn. Ik heb een zo licht en liefde als ik ben. Zo duister kan ik ook zijn. Ik ben dan ook niet bang voor het donkere in het leven. Been there, done that. En ja, what you see is what you get. Dus als je nou de afgelopen video's hebt gekeken of je hebt ze door elkaar heen gekeken, er zit een soort van verband in, maar je kunt ze ook los van elkaar kijken. Dan heb je best wel een goed beeld wie ik ben. Vind je me nog leuk of irriteer ik je nou? In beide zit een boodschap. En beide vind ik prima om terug te horen, mits je dat met respect kan doen. Maar zeker als ik je irriteer, kijk dan eens even waar ik je irriteer, want daar zit voor jou zo'n belangrijke, misschien wel blinde vlek, maar vooral ook mogelijkheid tot groei. Dat de mensen die ons het meest irriteren, daar kunnen we het meest van leren. En ik irriteer je graag.
Laat ik het daarop houden.